We gaan de yoghurtsaus maken. Schil en snijd 10 cm komkommer in stukjes. Doe de komkommer stukjes en 1 teentje knoflook fijn gesneden in de kom. Eén eetlepel verse munt fijn snijden en toevoegen. Voeg toe 125 ml yoghurtsaus in een kleine glas. Mix alles. Een derde kleine theelepel mineraalzout. Mix alles. Zet een uurtje afgedekt in koelkast. Doe 200 gram kip gehakt of lamsgehakt in de kom. En 1 gesnipperde ui. Voeg toe 1 kleine theelepel zwarte peper en 1 kleine theelepel komijnzaad, fijn gemalen. Twee eetlepels platte peterselie, fijn gesneden. Alles goed mengen. Verhit 4 eetlepels zonnebloemolie in de wok. Maak 4 gehakt koekjes en bak deze rondom gaar. Bak ongeveer 22 minuten op stand 4. Eet met yoghurtsaus. Hoe weet je dat mijn vrouw mij wil verlaten? Omdat ik toen ik gisteren door het sleutelgat scheurde. Ik jouw vrouw met haar benen met op de keukentafel zag. En zo die beenlijn. Oh God, ik kom. With a pain in your chest. Oh.